hem maar wel. Kom op. Vraag 3 is veel moeilijker. In welk park is een hoekje waar iedereen zijn zegje kan doen? En er waren parken over de hele wereld. Ja, dat In welk park is een hoekje waar iedereen zijn eigen zegje kan doen? Laat maar. Ze komen op hier. De internetclub mist het internet nu al. Vraag 5. De Tornado is een achtbaan in een groot overdekt familiepretpark. Welk pretpark is dat? De Tornado is een achtbaan in een groot overdekt pretpark. Achtbanen zo. Valt dus best voor mee. 275 kilometer vanuit Brussel, dan ga je naar beneden. En is geïnspireerd op een strip. Dus welk park ligt in de regio Picardie, ongeveer 275 kilometer vanuit Brussel en is geïnspireerd op een strip. Moeilijk? Als ze dan foto maken, dan is dat ook eens een foto. Ja, maar we halen de antwoorden gelijk op, dus je kunt er toch niets mee. Ja, dat is Nederland. Want de hele wereld. Vraag 8 dat is eentje van een paar jaar geleden, maar hij is nou ook wel vrij bekend. Welk Duits park begint zijn reclameslogan met "Stap in de wereld van de film"? Welk Duits park begint met zijn reclameslogan met "Stap in de wereld van de film"? Nou, de laatste is er nog even een gemakkelijk in deze ronde. In welk Nederlands park rijden we met onze eigen auto tussen de wilde dieren door? Wat zou je nou? Internetgroep niet het. Ik dacht het Fries Wutboek. Helemaal goed. Yes! De bonus! En de Japanen moeten er nog even heel hard aan loeken, want die is in onder oor. We blowen al even zin, alle ronden in. Sorry. Ik klopt niks van. De eerste. Showen regelmatig heel soort van het warf. Dat is een stikje van het logo van Jan Elektra. Hierbij slagen uit 6. Heerenveen hier al beroep, dus we zeiden van dan zetten we het Cambuur er ik maar bij. Nummer 3 wacht, zullen we even mooi? Nou ja, zeker. Nou, wie en ik verschillen de leuke antwoorden, vogelwacht en nog wat dingen. Heel zo mensen weten wel dat het in de Wienerpraat staat. Het is het logo van uitgeverij Haken van der Wal. Nummer 4 is een rode tomaat van de SP. Nummer 5 heeft laatst heel wat vrouwen aardig veranderd. Dat is Marbel van Marjan. Nummer 6 is de Rauw. Nummer 7 de Spoorwegen. 8 vrouwen van nu, of vrouwen die ook goed. Nummer 9.
Maar we dit al invullen? Geen makker. Roosvisser. Je kan alles eten. We binnen net oorspraakelijk. Ja, dat is lekker. En dit van bij de patat, jongens? Dit is bij de patat. Komt dat? Mijn cameravrees. Hoe maak ik het sissen? De hersencel niet werken, jongen, net echt. Maar wie de meest gevreesde tegenstander? Wie de meest gevreesde tegenstander? We konden 4 maat. Ja, helaas. Maar we komen nou pas En leidt dat door een vragen? Wat zou je? En leidt dat door een vragen? Ja, wel je strikvragen. Ik heb helemaal niks, man. We kennen hoe het trot drinken. Ja, wij drinken de 4 droog. Dat is het goede handen, maar ze drinken de 4 droog. Dat komt wel. Ik vind hem hartstikke mooi. Hij is het mooiste land, het is een leuk opzet. Maar hij is zeker wel zelf weer informatie te helpen. Maar dat het de eerste keer is, gibt het super. Ja, de eerste keer is hartstikke leuk. Absoluut. Valt niet meer weg. Kom maar weg. Dacht ik. In de jury eruit? Hij bent er bijna uit, Piet. De laatste helemaal, we winnen hem. Nee, meestal niet waar bieden ze de helft net. Het is de Master Gottes erin, dus die onder honger. Maar ze binnen de bal. Hè? Nummer 1 staat nog steeds 15,8.